Julle weet hoe zwaar is het om aanzoek te doen voor UIF en het vat lang en hij moet nog steeds kos op die tafel kom en dit is 'n baie stresvolle proses. Soos daar ooit weer 'n tyd kom in jou lewe waar jy retrains word, sal Old Mutual vir jou maandelikse paemente vir die volgende 6 maande vir jou uitbetaal sodat jy nog steeds daar sou kan wees vir jou familie. Hartelijke goeiemorgen aan al mijn breadwinners daar buiten. Mijn naam is Ronaldo, ik is een advisor bij Old Mutual. Ik wil jullie graag verduidelijken van retrenchment insurance. Jouw gezin maakt staat op jouw inkomsten aan het einde van die maand. En jij wil niet zeker maken dat je retrains wordt of waar gebeurt iets bij die werk. Ze gaan nog steeds gaan provide voor jouw vrienden en familie en jouw gezin. Hoe Old Mutual retrenchment insurance werkt is ons betaalt voor jou 6 maandelijkse paementen uit. Als dat klinkt zoals iets wat zij benodigt, contact mij gerust.